Ik ben wel tevreden. Zeker hoe het ook niet in ben ik wel tevreden hoe de teamprestaties, maar ik zeker om mezelf. Dus ik heb echt genoten van Heerenveen. Nee, het was Balkan Express. Tevreden, maar misschien niet voldaan. Ja, dat is misschien het goede woord, want je had hoger kunnen eindigen. So hush not, child, and don't cry. Your folks might understand you by and by. Move on up. Nós conseguimos fazer os gols que deu a vitória e acho que esses gols aí So keep on pushing. Beetje met pieken en dalen, maar over het algemeen gezien hebben we goed gepresteerd. Heerenveen gaat voor de 5e keer op Liga Europa in. En toch had het een heftig seizoen geweest. We gaan weer om naar het begin van het seizoen. Bij 6 wedstrijden had Heerenveen nog maar 5 punten. En in Europa wordt Heerenveen uitskekelen door Helsingborg. Het is echt in de periode dat er van alles mooi Alves onderhand is. Jo Fenomeno docht wat dat omgeet zijn namen eer aan. De hele situatie had wat dat betreft net goed west van de ploeg. De persoon Alves heeft gewoon gedomineerd de eerste seizoenshelft. Het ging alleen maar over Afonso. En, ja, ik denk dat we daar als team sterker uitgekomen zijn. En we zijn echt als team beginnen voetballen. En dat bleek dan onze kracht. Want Bradley die kwam veel meer in de stuk voor zonder Afonso. En die was heel belangrijk voor ons. Alves gaat naar Middlesbrough en het begint ontzettend goed erin bij Heerenveen. Ze worden op dat stuitje dan zien als de concurrent van PSV als het gaat om de titel. En dit PSV nou krijgt de volgende tjist onderwijzen. Heerenveen speelde die wedstrijd goed, maar de ingrediënt viel eens als een verlies. Normaal gesproken ben je blij als je gelijk speelt. Alleen nu zag je toch in de kleedkamer dat er een bepaalde frustratie heerst, omdat je kans had om te winnen. Had je op dat moment het gevoel dat jullie kampioen van Nederland konden worden? Ja, er waren nog genoeg wedstrijden te gaan en misschien achteraf zouden we toch niet constant genoeg presteren. Maar ja, dat weet je nooit, dat kan je niet beoordelen. Je kan alleen beoordelen als je die wedstrijd had gewonnen. Dat er een andere sfeer zou heersen naar de volgende wedstrijd toe. Dat was mooi en dat was alleen maar terecht. Ja. We stonden zo hoog, hè, dus dan, ja, het is dan net niet gelukt. Maar het was gewoon mooi om die vermelding al te krijgen. En wij waren gewoon de ploeg hervormd, dat was duidelijk. Maar Heerenveen speelt het gelijk en volt zelfs uit de top 5. Het komt uiteindelijk nog on op de laatste competitiedag. Excelsior wordt maar 4-0 onder kant zetten. En via de play-offs wordt Europees voetbal toch veiliggesteld. Dat stuit heerst er toch nog een gevoel dat er meer in zitten hier dit seizoen. Ja, nou ja, dat kan achteraf misschien wel zeggen, ja. Dat we die, ja, als de rest hebben, maar ja goed. Het is nog net zo, en ook weer een mooie 5e eindigen. We hebben play-offs, hebben het aardig dien. We hebben NAC gewoon aan de kant gescoord, ik natuurlijk. En dan heb ik gewoon Europees, dan ben ik gewoon tevreden met ze. Ieder jaar krijgen we kans om eigenlijk die Champions League te halen. En dan hebben we het net niet gehaald door bepaalde kleine foutjes of bepaalde kleine dingen weer. Dat Ajax nog net iets volwassener is dan ons. En dan ben je wel aan het goochelen. En dan weet je dat je die wedstrijd tegen NAC gewoon moet winnen. Omdat wij Heerenveen zijn en wij moeten Europees voetbal halen.
Maar tegen Ajax dan vind ik jammer dat we dan nog net niet kunnen aansluiten.